Ik loop hier in Egmond aan Zee. En ik ging een stukje wandelen. Ik ben een stukje aan het wandelen. Ik loop nu naar beneden. Ik kom even het strand op. Maar ik ben iets vergeten. En dat is wel jammer. Want als ik zo mijn hoofd laat leegwaaien. Dan weet ik dat het ook een perfecte plek is. Om eventjes te gaan zitten. Om de 4 magische vragen te gaan maken. De 4 magische vragen die ik de afgelopen jaren eigenlijk elke week minimaal en soms wel vaker per week ben gaan doen. En die ervoor hebben gezorgd dat alles in mijn leven is geshift. Dat alles is veranderd omdat die 4 magische vragen, ik noem ze ook niet voor niks zo, ervoor zorgen dat je gaat focussen op wat er is, op wat je wilt, op wat er kan. En daardoor elke keer je brein de goede kant op stuurt. Want wie willen nou niet werk maken van zijn dromen? Wie willen nou niet dat zijn verlangens uitkomen? Wie willen nou niet leven vanuit plezier, vrijheid en ontspanning? En merken dat er veel meer mogelijk is en gerealiseerd kan worden dan je ooit had gedacht. Op basis van wat je vroeger hebt meegekregen, wat je bent gaan geloven, whatever. Dus ja, weet je, juist ook tijdens de zomermaanden, of je nou de grens overgaat of niet, is het heerlijk als jij aan de slag kunt gaan met die 4 vragen, waardoor het ook voor jou mogelijk is om al in heel korte tijd te gaan merken wat er allemaal gaat shiften. Ik ga je uitleggen wat er precies achter die 4 vragen zit, waarom het die 4 vragen zijn, wat de wet van de aantrekking daarmee te maken heeft, hoe je ze moet beantwoorden en hoe niet, en... Want ik heb er een training van gemaakt. De zonnige zomercursus, de 4 magische vragen. Er zitten ook 2 hypnose MP3's bij die ervoor gaan zorgen dat jij kunt gaan schrijven. Want dat is het, je gaat journalen. Maar niet zomaar, want dan doe je het vaak vanuit je hoofd. Maar dat je eerst kunt gaan zakken naar je hart toe, naar je intuïtie, naar de verbinding met jezelf, je hogere zelf, hoe je het ook maar wilt noemen. De zelf, dat deel in jou, dat kansen wil verzilveren, dat het beste met je voor heeft, dat... Weet dat je in werkelijkheid gewoon oneindig groot bent en niet dat slappe aftreksel wat je bent gaan geloven. Waar nog alles aan mankeert en waar je nog van alles aan wilt verbeteren voordat je denkt dat je er mag zijn. Nou ja, het geeft niet. Ik heb dus niet mijn journal bij me om te gaan schrijven. Ik heb wel een lekker boek bij me. Ook lekker. Ga ik dat even doen. De 4 magische vragen. Check de link. Fijne dag!